En nu moet de camera even uit, want ik kom nu op het naaktstrand. Hallo allemaal, Dutchies to be. Zoals jullie kunnen zien ben ik vandaag buiten. Ja, ik loop nu naar het strand. Ik loop hier door de duinen en je ziet dat hier in de duinen mooie bloemen zijn. Bloemen, plantjes. Ik weet de namen niet van deze bloemen en plantjes, maar ik bewonder ze wel graag. En nu loop ik dus naar het strand. En het strand is een van mijn favoriete plekken om te zijn. En vandaag neem ik jullie dus daarmee naartoe. En kijk daar, zo cool. Daar hebben we een paar mooie koeien. Shetlanders, denk ik. Oh ja, nee, het gaat regenen. Het zou mooi weer zijn, maar oké. Ja, ik dacht, ik neem jullie vandaag mee, want het is zonnig en mooi. Nou, het was zonnig en het was mooi. Maar zoals je ziet is het een beetje bewolkt. Maar ja, wat maakt het uit? We zijn nu al hier. En ik ga jullie een paar hele belangrijke woorden leren voor het strand, de zee, het zand. En laten zien wat je hier kan doen. En we gaan een paar belangrijke spreekwoorden leren met het zand en het strand en de zee. En natuurlijk ben ik ook heel erg benieuwd of jullie van het strand houden. Het is dus mijn favoriete plek. Ik kom er graag, het liefst elke dag. We gaan naar strandslag 10. Dus we lopen via deze strandslag het strand op. Zeehonden op het strand. Oh, kijk, en als je naar rechts gaat, daar mogen honden loslopen en naar links niet, tussen bepaalde maanden. Ja, dus als je je hond uitlaat, dat kan op het strand, heel relaxed. Maar dat mag dus alleen in bepaalde maanden. Maar de zeehonden mogen altijd hier komen. Hier hebben we een strandtent. Dus daar kan je lekker een drankje drinken of lunchen. En daar hebben we bootjes. Want op de zee kun je varen. Kun je zeilen met je zeilboot, met je katamaran. Ja, en ik kom graag naar het strand om dus hier uit te waaien. Om lekker een stuk te lopen. Ja, want ik vind het heerlijk om met mijn voeten op het zand te lopen. Of in het zand. En lekker mijn voeten in de zee. Ja, dat aardt me of zo. Ik vind het heerlijk. Dus heel veel mensen houden van bijvoorbeeld zonnen op het strand. Zonnebaden. De hele dag lekker bruin liggen bakken. Ja, dat kan ook. Maar voor mij, ik hou toch meer gewoon van lekker een beetje lopen. Of 's avonds zitten en naar de zonsondergang kijken. Of 's ochtends vroeg komen en dan mediteren en dan de zonsopgang zien bijvoorbeeld. Dat vind ik allebei wel heel erg chill om te doen. Hopelijk zitten er geen kwallen. Ik zie wel schelpen in de zee. En de zee is nog koud. Prrr. En mooie golven. Je kan natuurlijk in de zee zwemmen. En nu is de zee nog een beetje koud. Maar heel veel mensen houden van een heerlijke koude duik nemen.
En ook bijvoorbeeld met oud en nieuw, de nieuwjaarsduik om op 1 januari de zee in te gaan. Ja, ik doe het niet. Ik vind het te koud. Oh ja, wat ik graag ook doe, is in de zomer zijn er soms een soort van spontane dansfeestjes met salsa, bachata op het strand. Dus lekker dansen op het strand, dat is ook geweldig met de zonsondergang. En in Nederland hebben we dus heel veel stranden. Ja, het westen van het land is eigenlijk kustlijn. Dus we hebben hier zoveel stranden, zoveel mogelijkheden. En de stranden zijn hier ook eigenlijk heel erg breed, met veel zand. Dus ik vind zelf de stranden hier in Nederland heel mooi. Ik loop nu trouwens op het gedeelte tussen Scheveningen en Kijkduin. En in Scheveningen heb je ook de haven en de pier. Dus, en het is een heel populaire badplaats voor veel toeristen. En in Scheveningen, daar komt eigenlijk ook mijn familie vandaan. Scheveningen. Kunnen jullie dat zeggen, Scheveningen? En nu moet de camera even uit, want ik kom nu op het naaktstrand. Oh ja, wat we ook veel hebben hier aan de kust zijn meeuwen. Meeuwen. En die kunnen heel vervelend zijn. En tot slot in het thema van het strand, de zee, het zand, ja, wil ik jullie nog wat gezegdes leren. Nou, de eerste 2 met zand. Bijvoorbeeld, je kop in het zand steken. Als ik bijvoorbeeld de hele tijd ergens pijn heb, maar ik wil niet het gevaar ervan zien of ik wil niet de waarheid onder ogen komen. Ja, dus ik wil het eigenlijk gewoon negeren. Dan steek ik mijn kop in het zand. Terwijl eigenlijk ik naar de dokter zou moeten. Dus dat is je kop in het zand steken. Of een andere is zand erover. Zand erover is bijvoorbeeld iemand doet iets en dat vind ik niet leuk. Of heeft iets gedaan wat ik niet leuk vond. Maar dan zeg ik, nou oké, zand erover. Ik vergeef het je. Laten we het vergeten en doorgaan. Dus zand erover. En dan nog 4 gezegdes met zee. Bijvoorbeeld, er zijn genoeg vissen in de zee. Dit kun je bijvoorbeeld zeggen tegen iemand die net uit een relatie komt. Of die persoon wilde iets, maar kon dat niet krijgen. En dan zeg je, nou, er zijn genoeg vissen in de zee. Er is nog genoeg keuze. Genoeg andere opties. Genoeg andere partners bijvoorbeeld. De tweede is, we hebben zeeën van tijd. Zeeën van tijd. Dat betekent, we hebben heel veel tijd. Want de zee is ook heel groot en bijna eindeloos. Dus eindeloos veel tijd. Zeeën van tijd. De derde is dat je met iemand in zee kan gaan. Dat betekent dat je met iemand gaat samenwerken. En de laatste, iets wat veel Nederlanders zijn, die zijn recht door zee. Die zijn super direct, die zijn doelgericht, zijn praktisch, ja, die zijn recht door zee. En als allerlaatste kan strand, kan ook het werkwoord stranden zijn. Stranden. Ja, de letterlijke betekenis van stranden is dat iets aan strand spoelt. Of aanspoelt eigenlijk. Maar je kan het zien dat het van de zee het zand opspoelt. Dus bijvoorbeeld, er is een schip gezonken en er zijn dingen gestrand. Ja, goederen zijn er gestrand. Die zijn op het strand gekomen, letterlijk. Maar je kan het ook figuurlijk gebruiken.
Bijvoorbeeld als ik zeg mijn bedrijf is gestrand, dan is mijn bedrijf mislukt. Of als je op vakantie gaat, bijvoorbeeld ik was van plan om met de auto naar Spanje te gaan, maar we zijn in Frankrijk gestrand, want we hadden autopech. Dus ja, we zijn gestrand. Nou, Dutchies to be, dit was dus een experiment. Ik heb namelijk een nieuwe camera en daarmee kan ik heel makkelijk nu buiten vloggen. En ik ben dus van plan om vaker dit soort video's te maken. Korte filmpjes buiten met een thema waar ik dan loop of naartoe ga en jullie belangrijke woorden leer. Misschien ook spreekwoorden, zinnetjes. Gewoon leuk, ook wat meer interactief, wat meer buiten. Dus laat me weten in de reacties of je dit leuk vond vandaag, dit concept. Of je een idee hebt van wat je graag zou willen zien. Laat me ook weten of jij ook graag naar het strand gaat. En waar dan? Wat is dan jouw favoriete strand? En wat doe jij graag op het strand? Hou je ook van uitwaaien, net als ik? Of hou je meer van zonnebaden? Of laat je je hond uit? Dus zet het in de reacties. Ik ga weer naar mijn fiets lopen, lieve Dutchies to be. Als jullie nog meer Nederlands met mij willen leren en jullie waren nog niet geabonneerd, dan kun je je nu abonneren. En als je dus deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. Daarmee help je mij enorm. Ik wens jullie allemaal een heel mooie dag. En ik zie jullie heel snel in de volgende video. Doei!